Yes, goeiedag mensen, welkom bij een vlog, een gemarkeerd VP-dienst. Ik ben Daily Damsko, dit is mijn collega Pim, waarmee ik al meerdere dagen een groependienst heb gedreven, ook vroeger toen ik op het begin was. En zoals al vermeld gaan wij lekker een ongemarkeerd dienstje draaien in deze mooie BMW 5-series. Wat vind jij ervan, Pim? Ik vind hem gigantisch mooi. Ik hoop dat hij dit keer helemaal vlekkeloos werkt. Wat is dat? Krijgen jullie ook die melding van morgen? Ja, toch wat de volgende snel gaan we het goed doen. Pintje, dat gaat Pim straks weer afzetten. Dus gaan we nu eventjes naar binnen. We gaan nu niet zo binnen de auto even kijken. FIP. Het is vrijwel simpel, maar het doet wat het moet doen. Dan hopen krijgen we wat meldingen vandaag. Hallo daar! Zwaar geleden, alweer even geleden dat ik meer koppel heb gedraaid. Ja, dat klopt, maar mocht wel eens tijd worden. Tegenwoordig was het steeds dat we met aspiranten moesten rijden. Het waren mooie tijden hoor, wel. Ik was blij dat ik met jou mee. Ja, oké, dan gaan we. Oh, dit is echt perfect. Kom, maar even. Ja, maar hij is aanrijdend. Aanrijdend melden. Nee, aanrijdend. 1.04 rijdt ook mee. 0.03 is aanrijdend. Dat is ook aanrijdend. 02 inmiddels hebben wij niet zoveel na de intro. Hebben wij een melding gekregen dat er mensen toegangsmiddel van de bank aan het hacken zijn. Momenteel gaan wij daarop aanrijdend als de 020. Dus dan zie ik jullie daar. Ik denk op zo naar buiten. Ja, niet schieten, alleen maar bevelen om op de grond te gaan. Help! Iets verder naar ons toe komen en op je knieën gaan zitten. Gene verward. Meneer, hoort u ons? Nee, het gaat niet goed. Weer het op de knieën nu. Ja, ga maar dichterbij met. Zorg wel dat je veilig bent. Meneer, kunt u mij horen? Dan eerst even politie. Ik hou jou. Ja, voor de update ongeveer een kleine 10 kilometer uit. Klasse! Ja, personen zijn naar buiten gelopen. Mensen houden nog steeds vuurlijn op die deuren. Haal die slachtoffer. Meneer, hoort u mij? De overige mensen houden vuurlijn. Hallo? Twee slachtoffers zijn door de hoofdingang gelopen. Worden nu opgevangen door collega's. Hoort u mij? Meneer, hallo? Hallo? Meneer? Hoort u ons? Hallo? Meneer, hoort u ons? Kunt u ons uw naam vertellen? Meneer. Eén agent, sowieso per slachtoffer. Hallo? Ja. Hallo. We horen jou. Waar de fuck? Houden de vuurlijn om te deuren, tot meer duidelijk. Kunt u vuurlijn houden? Ja, dankjewel. Meneer, kunt u mij uw naam vertellen? Pablo. Oké, okay, Pablo, kunt u mij vertellen wat er is gebeurd? Ik was werken ja, of zo. Kilometer uit. En ik viel weg. Ja, al vannacht, wij zijn 300 meter uit. En later we pakken pakken wij de vooringang of de zijingang? Sleep of niet? Ik kon allemaal. Ja, pak jullie de zijingang maar. Nou, ik denk dat het slimste is als je hem wel even hier wegstelt. Hij is ik zie glasscherven in zijn armen. Ja. Als je van de kant gaat, pak even de rode tag, dan sleep ik me even mee. Ja. Er schijnen nog twee slachtoffers binnen. Dat had maar het einde van mijn Nick, je mag even je auto hierheen halen. Een lifeback. Ja, sorry. Maar het is even voor jou weten, hij stoot juist ook als dat hij helemaal naar beneden. Ik heb een beetje een probleempje met een bank A, die mij neemt. Ja. Meneer, kunnen wij horen? Ja. Wat is er gebeurd, meneer? Ik was aan het werk met ik hoorde dat van dat ik wegviel op de grond. En toen wilde ze me te helpen. Toen mijn camera operator beschikbaar. Toen allemaal donker geizig ook. Nee, ik weet niet wat aan de hand was. Ja, toppie. Harko? Harko? Nou, ambulance voor van huis. Dit persoon is erg verwarmd en heeft een compleet dek. We hebben ABCDE, vooral even op wonders checken. Je mag je de bank uitvangen en mag je hem in de ambulance gaan behandelen.
is momenteel anders, onderkoeling is uit, is lopen. Maar ik wil nog even zo snel mogelijk binnen hebben. Ik zal als laatste, Max. Liggen. Overreden, 03 stempeltje gaan, mag ik deze meenemen in de zoek. Heb je deze vernomen? Mag je de banken aanpakken? Yes. Dylan, heb je een reële Ja, nee, ik ben er raak ook. Stoepjes. Even kijken. Dat is weer geweldig. Overreden, 03 stempeltje gaan, elkaar overreden. Heb ik toestemming om deze mee te nemen. Wat zeg je? Ben ik hier nog bij benodigd? Max? Nou, we zijn nu genoeg ambimans te dus slachtoffers. Kunnen ik gelijk hier naartoe. Ook leven op probleem, maar je hebt de toestemming voor mij. Oké, top. Nee, ik heb nog wel nog steeds op voor mogelijke verdachten. In één keer worden wij op onze rug gesprongen. Ja, nou, dat zal me niks verbazen hoor. Zijn nou, kan de ambu ook een beetje opschieten? Top. Romeo, die deur is niet toegankelijk. Mogen wij ook mee naar binnen? Ja hoor, kom maar. Zeker het wel even nou, Pim, oppassen, daar komen ze, de springers. Als het goed is, ligt hier ligt de persoon. Ik zie hem liggen. Ambulances zijn bij het slachtoffer. Meneer, hoort u mij? Ja. Nou ja, we kunnen hem eventueel open proberen te krijgen met een slot of zo. Dan heb je de hele circus hier bij. Als het komt allemaal goed, daar zie je deze die voeren momenteel een actie. Daar ga ik even. Dan ga ik even een lockpick uit de auto pakken. Ja, de persoon die naar het ziekenhuis vervoerd werd en die grote som geld bij zich had, geeft aan dat hij geld in een koffertje had zitten in de bank, was toen de brand uitbrak en dat hij daarom meegenomen heeft. We gaan gewoon dit doen. Ah, wacht even. Dit. In de kluis is dus mogelijk. Zijn er nog verdachten? Gelijk mij van hallo, Jasper. Hallo, meneer D. Is het geld van de verdachte? Is het geld tegen de camera? Ja, oh, ja, je hebt de camera. Ik zie het. Hallo, mensen. Hallo. Hallo. Dit is Jasper. Dit is. Nog wel algemeen. Is het geld van de verdachte afgenomen? Nou, dat valt ook wel mee. Ja, ja. Ik denk dat. Hier de 0520 komt dat, een bericht op Twitter dat binnen. Een kleine uitleg over de goor en zo. De dienst wil, dan kunt u. Ja, dus aan mij. Zou je dat kunnen doen? Een kleine uitleg? Ja, nou. Nou, bij een rampcrisis of zwaar ongeval komt zeg maar de warme organisatie, zo heet dat in actie. En dat houdt in dat dat ik de leiding en de coördinatiestructuur van de geneeskunde hulpverlening is. Nou, op de eerste plek heb je dus de OVDG, dus officier van dienst geneeskundige. Daarna heb je de algemeen commandant geneeskundige zorg, dat ben ik dus. Onderdeel van de, zeg maar, alles wat daarna komt is onderdeel van de GOR, zeg maar. Dus die organisatie, dus dat zit in eigenlijk als laagste tak officier van dienst geneeskundig. Daarna heb je de algemeen commandant geneeskundige zorg, die samenstaat met de hoofd informatie geneeskundige zorg. En die rapporteren allemaal direct aan de hoogste GOR-ambtenaar, dat is de directeur publieke gezondheid, dat is de directeur van de GGD. Dat is zeg maar de hoogste leidinggevende. En het uitgangspunt van de GOR is dat iedereen datgene blijft doen wat hij normaal gesproken ook doet. En dan heeft iedereen zijn eigen taak, zeg maar. Dat is interessant. Ja, dus processen van behandeling, dat is dus 1 acute gezondheidszorg en 2 publieke. Dus dan heb je ja, de triage manier, behandeling en vervoer. En vervoer. En als publiek heb je de takken van de hulpverlening, dus psychosociale onderzoeken, medische milieukunde en infectieziektebestrijding. Bedankt Max, bedankt voor het uitleggen. No. Yes. Het is al 2 uur. Hij kan het zo mooi uitleggen, die Max. Ja, over de topgozer, ja. Denk ik het best. Goed, yes, dat was het dan weer voor vandaag. Een andere dienst dan verwacht. We hadden eerlijk gezegd verwacht dat we echt verkeerspolitie gerelateerde meuk zouden uitvoeren. Maar dat bleek een bankoverval te zijn. En dit is de bank. Die is helemaal groen, helemaal veilig nu. Even vragen aan onze collega Pim. Wat vond jij ervan?
Ik vond het cool. Nee, ik vond het eigenlijk best wel leuk. Ja, het was afgezien dat het af en toe best wel saai kan zijn dat je zo lang moet staan, is het maar ik vond best het wel niet leuk erg, eigenlijk. Ik had iets meer actie verwacht, maar je weet niet wat je kan verwachten met de bankoverval. Dus dat is het mooie eraan. Ik was blij dat ik überhaupt naar binnen mocht. Jop. Het had zomaar eens kunnen zijn dat ze naar buiten kwamen met vuurwapens. Ja. Of dat DSI werd even besloten met jou. Dat had ook kunnen gebeuren. Maar ik ga in ieder geval lekker status achter de ik ga ook status achter. Dat was het. Ciao mensen. Jojo. Tot de volgende keer, zeg ik dan maar. Nog even dan versterkt. Status 8 van status 8.